Welk misverstand. Ja. Ja, moeten we wel even reclame maken, hè? Wel even delen. Oh, ja, nee, zeker. Oh, paniek. Oh, ja, dat moet je verdelen natuurlijk. Hè. Jazeker. Een internethoertje. Godverdomme. Niet voor een of andere gaan, maar die nap zit erbij. Oh nee, dan is het helemaal goed. Wat moet ik dat delen dan? Ik heb geen socials meer. Nee, doe niet, nee. Maar jij terug dat ik het ging delen. Houd nou eens een keer je grote muil. Maar je staat er niet tussen, ik kan het niet delen op mijn telefoon. Poep, sorry. Oh, ik wil echt iets van een PC, Jacques. Ja, ik ken de laptop is ook gewoon aan, maar ik wou het gewoon even snel eigenlijk via de telefoon. Even snel natuurlijk. Ja. Nou goed. Dan hij ze maar gewoon moeten abonneren en op notifications moeten doen. Instellingen kijken dat mijn... ja, opnieuw. Ja, Bino, nog eens. Mijn moesmat geeft leeg. Oeh, chic. Daar heb ik natuurlijk helemaal ingesteld zoals ik dat wil. Mhm. Maar als ik Fortnite wil doen... Dus er zijn errors. Oh. Ja, er zit inderdaad errors. Ja. Dus er zou een instelling in moeten zitten dat dat niet is. Maar ja, Oké. dat vind je natuurlijk. Ja, alleen daar al zou je een computer verkopen. Voor zo'n lichtgevende moes en zo'n lichtgevend toetsenbord. Ja, full RGB heet er. Ik vind dat altijd zo chic om te zien. Ja, Je hebt daar bij mijn laptop ook gewoon op gelet. Nu is het niet echt iets speciaals. Het is gewoon een lichtgevend toetsenbord, maar alsnog vond ik het wel chic. nou volgens mij deed het. Hij bleef groen. Mijn team is groen, dus hij bleef groen. Wat, een team is groen of wat zei ze nu? Team, T-H-E-M-E, team. Oh, een theme. Met een Theme. Ja. T. Een zachte thee. Een natte T. Ook dat nog. Theme. Nee, natte T. Natte thee. Spreek je uit met de natte thee? Ja, Rotterdam, natte thee, ja toch. Dat is voor Richard Groenendijk, toch? Ja, natte thee. Ja, die Rotterdammers plekken ook overal een thee achteraan, hè. Brommet, Scoetet, Hamburgert. Ja, dat is waar. Wat, hamburgert? Hamburgert. Hallo dan. Nou, vooruit. Omdat jij je bent. Wil ze ook nog, over het toch over themes hebben? Wil ze ook nog een theme? Ja, voor wat niet, hè? Ja, dat weet ik niet. Ik ga sowieso van outfit switchen. Oké. Nou, roept u dan maar. Te verzomeren als thema doen. Zomer? Ja, zomer. Want we houden van de zomer. Nee. Nee. Ik houd niet van de zomer. Denk ik ook emigreren in de zomer naar IJsland. Helemaal. Ik ben gewoon veermondje weg. Als geld zat, hè, echt lang gedaan. Ja, dat oogt dat snap ik. Dus jongens, like, subscribe, abonneer. Dat ik, Want dat kent eigenlijk niet migreren. Wat zegt u? Mijn vrouw is hier, een moment. Ja. Wat zegt u? Krijg je nog een kus of zit het er niet meer in? Heb ze toen weer geluk, ja. Ik heb geluk met mijn vrouw. Er staat een schilcontrast met wie veel geluk zie met mij gaat, maar vooruit. Nee, houden. Er staan nog van die burgers waar ze met kunnen mappen, Daniel. Ja, zomer. Ja, ik pak maar een Ieske dan, weet ik veel. Ieske zit in de zomer. Zeggen ze. De wilscherry is, dat is wat anders. Misschien nog gaat Ies. Oh, wel lekker. Maar heb je klevers dan, of wow? Ja, zonnige is Iesdag, hè.
Zonnig is ijsdag. Wij eten nu de smich nooit hoor, dus ik heb geen idee. Dat is ook het in de huwelijkse sfeer. Hè. Daar heb je Oh. mensen zoeken. Ik ben zeker bang dat je je vertreft met Iskela. Nee, ik ben zeer traditioneel met mijn ijsjes. Ik heb de laatste Bolletje tijd- vanille en bolletje choco zeker. Ja, en nog een bolletje. Heb ze er 2 gehoord, maar ik pak er altijd 3. Aardbeien dan, als het toch vanilla is. Nee, geen aardbeien. Pistache. Nee, pistache vind ik echt vies. Wat is nog standaard? Vanille, chocola Nou, en er banaan. staat een hele, ja, ik wou net zeggen, er staat een hele grote hint in beeld. Godverdomme, ik moest eens goed naar mijn pub gekeken. Hè. En jeugdige kijkers, doen even de oren toe. Maar de kan heel duidelijk zien dat mijn pubje linksdragend is. Niet dan? Jezus Doe. Christus. Fortnite, wat wil je met? Ik heb niet echt van de zomer. In ieder geval niet wat ik qua outfit wil. De laatste keer voor de kiekers die nog maar gaan oesteren zijn. Hey, we gaan naar zee. Vorige keer zei ik hazelnoot. Vind ik lekker. Oeh, dan heb ze waar het niet gekozen. Ja, ik ga hazelnoot. Ik ga speculaas. Oh, Heel niet te filmen. lekker. Nog erg goed met hazelnoten. Maar wat denk je nog? Wat jij nog? Hazelnoot, speculaas en cookie. Cookie dough. Oh, ja, dat is lekker. Ja, dat wordt genieten hoor. Maar ja, nu ben ik Fortnite doen, heb ik geen ijs. En zo zit het leven vol met teleurstellingen, jongens. Nee, duidelijk. Ja. Ik vind me tegen ook weer gezellig hoor. Het is net altijd kijkers. Ja, dat is wel leuk. Oh, Maar ja, het is de grote is bank wel is leuk. wel leuk geweest, hè. Ja. Het is geen zondag. En zit je ook van de dip van de als ze nu Belgische e-subs hebben. Zeg, ja, hebben ze Belgische e-subs toch wel eens. Belgische e-subs. Oh ja? Ja. Dat heb je weer verbieken bij je. Ja, hebben ze wel eens. Deze Ja. zijn ook het trop. Jazeker. Disco dip, hè. Disco dip team. Discudip, soms geslagen om. Nee, slagroom vind ik echt vettig. Oh nee. Ja, ligt eraan. Sommigen hebben wel lekkere slagroom, maar niet iedere i-salon. Ja, maar ik vind ijs en slagroom zo verboeien moeten werken op elkaar. Dat is totaal niet dezelfde consistentie. Nee, maar ja, daarom deze het ook begin. Het is een combinatie. Nee, Voor dich niet, nee, maar voor anderen wel. chocoladesaus, ook lekker vanillesaus, ook lekker karamelsaus, ook lekker. Ja, maar ik doe niet vanillesaus zonder slagroom. Dat doe ik niet. Dat deed er niet. Dat doe ik niet, nee. Of dan maar, want, nee, zo'n Dom Blanche is ook lekker. Dan blanche is ook lekker. maar Dom dat is Blanche. chocolade, vanille, ijs en chocoladesaus. Ja, het hoeft niet heel spectaculair. Het is lekker. Noir, hè. Ja, dat ken. Oh, Ik ben niet zo dat- culinair hongerlag. Ja. Oh, de lanjemus. Komt eens hier aan, daar is verschil. Ik hou daar niet zo van. Hallo. Wat denk je? Komt ik heen. Oh heer. Waar is de Heb je al people? die, oh, daar. Waar, een springer in het veld? No worries, Frank is hier. Ja, soms maar met een juist, sorry. Snap ik. Weet me nou wie de eentje weet, hè? De eentje. Ja. Oh. Oké. Oh. Ik heb een mini-vuur. Wie? U? Ik? Ja. Ons. Nee, dat is ook van André van Deun. Ja, nee, snap ik. Mini. Voor welke scène is het? Weet ik veel. Ik wilde aan de intonatie dat het van André van Duin was. Hier ligt een mini. Aha. Ja, ik ben al 50 jaar. Oh.
Ga je eigen minis. Die liggen barannen. Niet te filmen. Ja, dat is Ongekend. ja, zo bekend. Zo. Dit is even plunderen. Ik ben een ijsje. Ben je een ijsje? Ik zie het, ja. Een bananensorbet. Ja, Ja. correct. Correct, tevens juist. Oh nog. Oh, ook nog. Ik ken er hier ook bij hoor. Je hebt niet echt goede loot, moet ik zeggen. Ik ga in. Het is, om niet te slagen, het is verschrikkelijk. De sleggen? En geen auto. Oh, nee. Niet om gat te zeggen. Super slag. Oh, als ik gat verschrikkelijk vind, dan is het dit. Een motor in Fortnite. Wanneer waren het nu je seizoen alweer? 2 mei toch? Zo red. Ik heb een Star Wars erin. Ik krijg er ook de sheet van. Hey. Nee, dat is zo. Oh, een impulsscanner. Al 36 jaar kent het erin. Al 400 karakters ervan. Ja, En nog maar zien ze maakt dan. het uit. Ja, omdat ik ook wel eens gaat angst wil, gaat luxe. Ja, dan moest een brief schrijven. Ja, 75 zeker. Ja, dat is makkelijk bent. Kan het toch wel doen? Ja, dat is wel de bedoeling, toch? Ja. Op de motor. Still on the worldwide world, huh? The whole wide world. Wat heb ze? Nou, ik heb het niet, maar... The whole wide world. Als ik tegen hij. Het zal wel erg gemakkelijk zijn. Kijk hier een barrel. Kijk hier, een sniper. Ja, hier barrel. Heel bagaal. Kom maar aan. Hoppa. Did you boost? Oeh, I like all dit. Volgens mij lag er alleen een sniper, maar... Oeh, I like this better. Hey, dit kennen we nog. Oerend hard. Hier een rocket, moeilijk. Dinges. Strike a burst. Ik heb nu een scorpion. Ta ta da ta da da. Een mammoth. Een rocket drill, maar jong. Smoke grenade. Ook leuk. Een business turret. Dan ga ik even neergooien. Hier zo. Maar ze mogen we metnemen dadelijk, ja. Ik ga niet helemaal weg. Dat is ook goed. Oh, dat kan ook, ja. Sticky grenade launcher. Termieten. Oh, muk. Wat een loot. Dat is onbekend. Ik kreeg keuzestraat. Again. Een deelbit. Dat wil gaan. Ik moet eigenlijk even een portabunker brengen. Dat ging vorige keer ook goed. Ik heb een rare outlaw keycard, heb ik. Alweer? Oh, Ja, alweer. Zat ik wel een heb je een portabunker? Nee, ik heb wel shieldbubbels gedropt, maar... Ja, daar kan ik niet zoveel mee. Maar vorige keer heb ik hem hier zo in de opening geknald. Het zit nog Oh ja. leuk, hè? Ja, en het straat vol. Het lijf is stressvol. Hou op, scheet. Maar we hebben nu al die business turret doorstaan, dus wat dat betreft. Grieven ook. Ja, Jansen gewoon naar hier toe. Goh, Met de Scorpion. Heb ze weer? Ja, laat opgeruimd. Nou jongens, dan berg ik maar. Ja, dat dacht ik. Maar ik leuk je door met die zoep, hè? Hij zat hartstikke leuk gedaan. Zoep. En dan een Ghostbusters geluidje eronder aan, want het lijkt net alsof ze opzoogst.
Ja, dat weet ik inderdaad ook. Creatief ongekend. Weet je hoe lang ik met dat filmpje bezig ben geweest? Van 4,5 minuut. Oeren waarschijnlijk. 4 uur. Ja. Ongekend. 1 uur per minuut. Heftig. Ja. Ja, ik moet wachten op mijn creditcard. Zo irritant. Ja, maar ik denk dat ik dat toen... Ik weet niet wie ik dat toen gedaan heb, maar ik heb eigenlijk al 15 jaar of zo. Oh. Ja hoor. Oh, oeps, grapje. Ik weet niet waarop aan het cheaten is. Pak hem jou. Ik haalde hem alleen naar hier. En te veel, ik ga geen... Gloves. Ja, maar dat is Sub-Zero. Is ook leuk. Nou ja, ik denk wel dat ze metnemen eigenlijk. Dat is wel lachen. Neem ze mee, doe er wat leuks mee. Want als hij 4 dan op is, dan krijg ik met een andere aan de gang. Ja, zo holstig. Ja, zo maak ik in ieder geval meer kills dan met een wapen. Dan met een geweer. Nou, ik moet... hallo. Dat ze daar wel staan hier. Ik deed niks, ik sprong alleen. Oh, Ik deed alleen joh, springen. hou eens op de rand. Helemaal niet, ik ging er gewoon zo omhoog. Ah, ik heb het op... Kijk, ja, de beste dat opnemen. Ik deed gewoon dit. Dit ik slopen. Ik zit alleen net met mijn webcam hier. Dat doe ik echt niet meer aan. Koekoek. Annemaria. Ja, ik heb dus een heel leuk filmpje opgenomen met Pokérock. Alleen is het geluidje dus steeds dus te haal, zienbaar. Dus te aanpassen. Ja, maar het is het geluidje van Pokérock zelf. Dus de hoort mijn stem, de hoort ze maal, maar... Kent u dat turret met me? Nee, dat kan ik echt niet doen. Ik heb al te veel klote wapens bij me. Oké. Dan gewoon even... Ik heb alleen een scope bus SMG qua shiten. De rest is allemaal van ontploffing en... Het is alweer goed. Ja, maar ik wou toch even uitleg geven. Ja, snap ik. Dus ja, ik heb eigenlijk de functie nu dat we stoel zo geweldig vond. Daar kunnen we het eigenlijk op neer. Fantastisch. Maar ja, dan moet ik dus wachten tot ik de creditcard heb. 90% van het niet werken. Ja, het zal in ieder geval beter zijn dan dat je hem gewoon zo plaat. Dat sowieso. Oh, doe. Want, kijk, als het zo'n flut run was van 8 wees of zo, ja, dan maakte het me niet zozeer goed. Maar ik ben tot 20 gekomen en ik heb echt 7 Pokémons of zo gevangen, dus ja. Hallo, spoiler alert. Ja, dan moeten ze de live kijken en krijgen ze spoiler. Ze weten nu al wie dat ze gekomen is. Ja, maar ze weten niet wat ik heb gevangen. Ze weten niet wie. Ze weten niet welk type ik moest vangen. Normal. Nou, dat is één van de comments, ja. Maar dat ben ik zeilig tegen Koos heb. Excuseer. Excuseer. Toch even, Die keugel maar. even voor de duidelijkheid. Nee, Ja, dat is- waarom, ik snap eigenlijk niet waarom ik de keugel pak, want ik heb maar 1 wapen. Dat er kump. Zeker. Ben ik niet bang, man. Laat hem eens... Oeh, dat is We nog zijn leuker. lang. We hebben messen van 1,5 meter lang. Wat heb je eigenlijk voor gedaan? Captain Hook, we zijn op het strand. Heftig. Oh, grapje. Dat was niet Ja, de dat is bedoeling. ook heel goed. Heel goed. Ja, dat is best goed. Dan is die redelijk weg. En ja, geweldig. Ja, anders kan ik hem niet houden met mijn vuur. Nee, snap ik. Dus geen herrie maken. Het is geen andere deur, toch? Nee. Ja, komen ze al. Die strooit vliegen. Strooivliegen. Ze zitten achter ons. Hè. Of zitten- Ik houd daar niet zo van. Ik hou niet van.
Ik haat de smurfen. Stop paard. Ik weet niet hoe ik dat knap, maar ik vind het zo grappig. Stop paard. Weet je wat trouwens ook leuke sketches zijn om ertussen te gooien? Ja, gooi me niet dood. Die van Koefnoen heet dat volgens mij? Nee. Koefnoen is fantastisch. En ook, Die twee meisjes met de postbode. Is het Koefnoen? Nee. Nee. Hallo postbode Simon. Die. Nee, ik zet me niks. Ik weet niet wie het Write in heet. de comments. We hebben ook theatershows en alles gedaan. Raad je nooit eens niet weet. En waar ook een eindeloze put van inspiratie is die serie over die basisschool. Luizenmoeder. Ja. Oh, dat is ook zo geweldig. Ja. Ja, dat is een van de Nee, je bent vandaag niet jarig. Nee. Jawel. Nee, want het zat niet in de app. Toren C, hebben ze dat ooit gekeken? Ja, Ook drie sketches of zo. Echt niet veel. En die andere vrouwelijke cabaretière, weet ze, die vind ik ook echt fantastisch. Brigitte Kaandro? Ja, Karen Bloemen? Brigitte Kaandorp. Karen Bloemen ook wel, maar Brigitte Kaandorp vind ik de beste vrouwelijke cabaretier van Nederland. Ik vind het wie Tineke Schouten vind ik ook leuk. Tineke Schout is ook leuk. Ik heb een heel zwaar leven. Ik vind Beb Lachenberg van Tineke Schouten zo geweldig. Ja. Ken ik niet. En ik vind de ene was toen net steeds wie voor de Natte Thee heet. Natte Thee. Natte Thee. Goedemorgen. Richard Groenendijk. Groenendijk vind ik ook leuk. Die is ook hartstikke leuk, ja. Jopie Parlevliet. Ja, Jopie Parlevliet. Ja, dat is zijn alter ego inderdaad. Ja. Tell me now with your mail. Ja. Ja. En dat is waar geen ouder. Ik denk niet dat ze toen nog kent. Martin van Waardenberg. Nee, dat ken ik niet. Dat waren een duo vroeger, Waardenberg en de Jong. Dat is ook echt een Rotterdammer. Geweldig. Snip en Snap is trouwens ook leuk voor de tussen te gooien. Snip en Snap. Ook leuk. Maar kent Martin van Waardenberg niet? Firma Picobello. Nee. Buurman en buurman. Ja. Buurman en buurman is ook hartstikke leuk. Ah, Jetto! Sesamstraat. Ook leuk. Oh, nou moeten we wel weg. Dat vind ik helemaal niet leuk. Dat vind ik jammer. Met z'n woven Noir moeten. Hoe we vandaan komen. Och, lol. Oh, een hele grote berg. Recht voor je muil. Oh, dat is een vechter op de berg. Nee, op de berg, Luc, op dat tankstation waar we weer vandaan komen. Maar ik heb een sniper. Ik niet, ik ben echt van dichtbij. Zeg nou. I see you. Maar ja, zo erg is het nog niet, want we zitten in de endgame. Oh, en angst. Ik saai angst en Verderf! verderf nog meer. Geef het niet. We zijn 5 uur alleen. Oké. Dus dat is best veel. Ja, dat klopt. Oh, dat is enige reboot zo te zijn. Auto. Oh ja, kom maar, go. Ik spring zo over het prikkelgrot heen. Ik zag het, ja. Oeh, dat moet ik hebben, dat moet ik limit killen. Ja, wacht even, daar even hier neergooien. Oké, later. Later, kater. Later, kleine dorpsgek. Zo. Ja, natuurlijk wat we eerder al benoemd bij Bas en Adriaan. Dat is ook geweldig. Ja. Ja. Drommels, drommels, drommels. En nog eens. Drommels. Ja, frikandel. Bami happen. Wat zag je? Wat dat hier ook de stem van de smurfen? Nee, van drommels. Of zie ik nog aan het fout? Nee, dat klopt. Paul van Gorkum, dacht ik.
Frank. Wat voor echt vrij je toch kunnen blijven. Met lol. Ik ga eens even kijken of hier nog gaat te snipen veld. Dat is niet weg. Kan ik niet zien. Oh jawel, hier achter ligt. Maar op een gegeven moment is dat gewisseld. Echt gewist. De slechtering. Hij heeft me graag. Helemaal niet. Jawel, hij heeft me zeker graag. Maar Ja, maar nee, het goed dan. ik helemaal. Want nou is niet om leeg. Ja, ik heb geen keugel meer. Nou ja, ik heb er in close combat toch niks aan, dus... Oh, ik heb nog 24 snipe kugel worden. Oh, hij gaat wegrocketen. Nou ja, we moeten ook gewoon. Hartstikke leuk, joh. Zie je allemaal doodgestorven. Twin Mac, ja. Ja, kom maar. Die gaat zich wel wisselen. 7 zijn 3 alleen. Oh, dat is wel heel gunstig. Nou, ik vind het allemaal spannend, hoor. Ik vind het ook spannend. Maar 3 alleen, dat wil zeggen dat er 4 overblijven, dus dan is het 2 tegen 2 in het aardse geval. Het even recoilen. Gaat ik dat het? Oh, nee ja. Nee, gaat echt niet. Jongens. Storm. Ja, Ja, dat zag ik ook. ja, dat doe ik gewoon even tussendoor, hè. Ik zie het, ja. Boven zitten ze. Oké, dit denk ik... Ah, hier, denk ik. 2 tegen 2. Oké, mooi. En hun hebben de high ground. Honey. Ja, klopt. We moeten hier. Is er geen auto ergens in de buurt? Nee, En hier met de rocket er al. gewoon lopen. Het wel open, want daar is er naartoe met de rocket drill. Ja, er is nog iemand. Zou die 2 alleen zijn dan? Denk het. Nee, ken niet. Tjie, mis. Storm. Oh, oh. Oh, die wordt nou. Maar ik ging al net. Tjie! Een storm kwam. Wat is nou maar op het shit dan? Ja, die deden de tactiek. Ik shit op elkaar zodat ze in verwarring komen. Dat gaat rondje op Instagram. Heftig. Vandaar dat ik ook zei dat ik op een gegeven moment aan het checken was of dat wel klopte. Dat ik wist dat die strategie rondgaat. Ja. Snap ik. Tweets. Gewoon slechter. Ja, voor het eerste putje. Het kost zelfs 98 keer slechter. Maar het kost 1 keer beter. Ja. Zo ga ik hem te beseffen dat ik over 2 weken gewoon naar Denemarken ga. Ja. Ik kan er echt niet aan wennen aan dat idee. Nee, snap ik. Toch is dat pump en dump helemaal niet zo slecht. Nee, maar dan moest wel echt weten wie ze dat met om moest gaan. Want dan is gezien is gedood. Gij doet. Ik ben er niet zo goed met. Geef me de Scorpion, maar... Schorpioenen. Ga je wel nog een leuk idee voor een livestream met de Pokémon quiz. Maar dan moet ik toch wat meer volgers voor hebben, zei je net. Dan.
Nou, dat de volgers meedoen met die quiz. Ja. Dat ze in reacties de Pokémon moeten zeggen of whatever. Ook mooi. Knopjes. Maar ja, als je eens een keer maar 4 vloer kijken, ja dat gaat hem niet worden dan, hè, met 1024 Pokémon. Nee, weet ik. En dan als ik terugkom 2 weken daarna is de Super Switch uit. Klopt. Ja, nou nee, 3 denk ik. Oh, je hebt de puls en ik heb een turret. Als dat niet leuk is. Lachen, man. Hé, daar, voor die deur. Huppatee. Dat noem maar een binnenkomt. Ja, maar... Ik heb 2 shotguns. Kom ik nu niet met. Oh, Nee, ja. Ken ik ook niet. Ik heb een laser aan de turret. Meer heb ik ook niet. Nee, klopt. Nee, klopt. We kunnen die tunnels even in. Dat is Helemaal not so top. far away. Isn't it? Oh, problemen. Hoe is dat tweede? Nummer 2, zegt het maar. Ja, Frits speciaal. Nee, dan ben je voorlopig nog niet aan de beurt, hè. Dat is wel gezien, net. Hallo. Hahaha. Ik heb een leuk wapen voor jou. No, Oh, moet. ja. Zo het. Daar heb je hem gewoon met gekild, hè. Ik met een mammoet, hoe vind je die? Het is ongekend. Dat is toch niet normaal? Het is echt niet normaal. Dan heb ik nog een verrassing. Nou, Oh, dat heb ik net al gepakt. Had ik jou niet verteld. Slecht. nee, dat, dat zie ik nou ook, ja. We moeten even wachten. Oh, moet even wachten. Even wachten. Nog even Nog wachten. even wachten. Pizza. Nog even wachten. Heb je zo'n keugel voor de mammoet of niet? Waarschijnlijk wel. Moet daarin, die sniper dingen. Oh, heavy. Zo, nou helemaal goed. Nou, wat hebben we gelachen. Nou nee, dat Sjoeke, niet. Een sjoek. Is dat voor een onjeen? We gaan niet op. Oh, er zit een goede bezig op. O jee. Oh nee. Ja, die rie je langs. Maar stop hier. Dat vind ik helemaal niet mee. Ja, die hebben dat denk geclaimd. Ja, leuk. Ik heb daar geen boodschap aan. Oh nee. Nee. Geen zins. Wat loopt ze dan terug? Ik heb niet terug. Zo leek het. Oh. Ik zie alleen die silhouet door de muur door. Ik heb ook zo een. Oh, dat is handig. Leuk hè. Oh. Ja, die moet ik hebben, ja. Hebben ze de holo's goed gehaald of zo? Wat is dat voor onzin? Ik denk het. Nee. Gezondheid. Dank u. Oh, hier is een zipline. Leuk. Waar gaat die heen? De berg op.
Aan de verdoemenis. Pum en sum. Ik hoef geen permanent. Hier verhogens opgezet op de toren. Ik denk dat we inmiddels wel overal gezeten hebben. Ik geloof wel. En sommige torens, daar zijn we ook al afgevallen. Ja, weet ik. Maakt je toch niet uit? Die kan ons het schelen. Nee, mij interesseert niks. Gewoon op radio en zit klaar. je er Hè? Ja, is het ook. Ik weet toch niks. Nee, kan niet. Ja, zeg. Dat kan ik niet zien. Hè. Ik dacht dat daar wat zat, maar het was helemaal niet. Oeh, Het is te wijd weg. Willem, wijd weg van hier. Ja, klopt. Nu dat is. Waar woont Willem Wever? Willem Wever woont wijd weg. Als je dat maar weet. Naast de mosselman. Oh, er naartoe? Problemen. Problemen. Ik houd hier niet zo van. En down. Ik vind het niet zo leuk. Ik ben bierbaaien. Gooi ik niet zo weg. Kijk uit. Zeker. Nee, ik zou shotgun of iets pakken, dit ook wel. Oei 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 oei. Hij gaat er vandoor. Get er vandoor. Niet te filmen. Ja, ik vrees dat ik daar achterna kom. Maakt niet uit. Ah, Max niet zelfs. Spannend hè. Och man. Ja, nog Ongekend. niks deze man. Hey, maar dit gaan we dus even niet doen, hè. Is dit nog maar geflikkerd? Denk het. Hey! De reactie. Hey. Ja, maar ja. Even lobby. Moet het mooi worden. Heb ze maar gereport of niet? Jazeker. Ik ben zo terug. Is goed. Ja, zo kent dat gewoon. Hè. Dan best de tweede. En dan best de nens laatste. Hè. Of ja, soort van. Ik denk dat het aan het outfitje ligt. Dat denk ik. We hebben gewoon een verkeerd outfitje. Dat zullen we eens doen. Ja. Wij gaan gewoon als... Ja, wees van nog maar wat te kiezen.
We gaan als ninja. Huppatee. Als ninja gaan we. Hallo boppers. Hallo. Wat heb je nu aan? Ik heb een ninja aan. Ik heb al net uitgelachen, lig aan de outfit denk ik. Oh? Oh, dat doe ik ook wat ik leuk vind. Dank u. Dank u, zegt er ook. Ja, tot 2 mei is de Battle Pass. May 2nd. Yes. Yes, yes. Oh, no, no. No, oga. En ik heb lekker vla besteld. Maar, Wow. Maastrom. Goed. En dat de goedkeuring. Hè? En dat de goedkeuring. Ja. Ja. Ik heb Roy gezegd in de chat. Oh ja, ik zie het, ja. Ik heb nu in beeld. De spasvogel is in de chat, maar jong. Niet te geloven. En hij is ook nog hier in de lobby. Maar niet te geloven. Ik ben overal. Ja, overal. Overal ruik ze hem, overal zussen hem. Je gaat al eens staan waar je niet moet staan. Oud wief. Nou ja, technisch gezien best u ouder aan. Wat? Ja. En niet zo'n klein beetje nog. Ja, ja. Eerst maar eens boven gaan landen. Ook dat nog. Oh, dat weet ik al. Ook dat nog. Ja. Ah, ik ben al entertainment. Peninsula. Wat tarantula. Ook goed. Oh goed, ook leuk, ook leuk. Leuk, mooi. Fijne natuur, schoon natuur, buien, stadje. En kaarsbui en zo. Is het al 4 juni en is het al kerstmis? Dat is echt nooit gegeven. Hij deed een verjaardag dan. Nee, ik heb me gestolen weer. Maar leuk, het is toen mich nu. Ja, wat is dat nu, die verjaardag vieren? Dat is een rechte lijn naar de dood, man. Sorry, maar het is al wel. Heb je ooit de film Wish gezien van Disney? Nee. Daar hebben ze zo'n blauw sterretje in een kerker. En dat is ook zo, hoe zullen we het noemen? Dat is ook zo levend. Dat is ook die opmerking. Ja. Ja, best heftig voor een Disney film. Ja. Nou, alle Disney films zijn heftig. Ja, als je er lang over nadenkt. Als ze zich eens ontleden. Ja, dat. Sommige dingen moesten niet ontleden. Nee, dat is Sommige waar. dingen- Hey, hier is alleen maar... Oh, doe natuurlijk, hè. Vetzaak. Wat Jongen, Hey, wat dit is dan? De ganse brug is nu. Oeh ja. Nee, dat is er niet nu. Zeker. 100%. Ho, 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 ho. Zullen we dat flauwekul eens neer doen? Oh, ik ben down. Nee, ook dat grapje was toen. Dat ook dat grapje. Zo ze eigenlijk per direct kapot moeten shit. Oh, handig mes. Oh, daar hebben ze het nog. Ja, Ja, ik lik een jonger, hè. Helemaal. ja, ik kom eraan. Ik kijk naar de maan, ik lik aan de zee. Hoe is dat gebleven? Ik ben weer een marker. Nee, niet dicht, hè, people. Oh nee, laat me maar verrekken. Ik heb nog 40 geld. Ik kijk mijn lot tegemoet. Hier. Naar de maan en de zee. Oh, godverdomme. Ik word helemaal klaar voor te sterven, man. Ik heb ze me weer reviven. Ja, zo ben ik, ja. Zo ben ik.
Ja, en hoe? Kun je me gewoon nog geen trek op mijn kop? Jazeker. Ah, Ik moet dat tweede hebben. ja, snap ik. Want hij leuke wapens hier Hier liggen beneden. een rocket drill. En dan weet ik het wat allemaal. Allerlei toverdrankjes. Sub-Zero het. Sub-Zero, dat betekent eigenlijk leger dan niks. Hier liggen een blauwe sniper veerdig. Nou, laten we dat maar zo pakken dan, hè. Ja, laten we dat maar doen, hè. Ik heb geen heals, ik heb niks. Maar, kijk eens hier. Oh. Oh. Komt een strijdkreet. Wat dat een strijdkreet. Hier liggen nog Chuck's flash. Chuck. Ook een sniperzak. Neem het in. Ja, de sniperkist zit in nummer. Nee, snap ik. Geen versproken, jongens. Ik heb hem al paars, dus... Is niet nodig. Dan moest er nog een dokter. Ja, ik heb een paarse sniper. Oh, sniper. Get jealous. Samen denk ik paars hebben ze in die leven zou ik toch echt nog een dokter. Er moet toch veel voor gebeuren, wil dat paars werden. Nou, daar hebben ze hem zo tussen de deur, hoor. Oh ja, weet je dit? Nee, doe niet? Ja, ik gewoon niet, maar ik kan me zo voorstellen dat het anders kan gebeuren. Wat weet je in de comments of zo al? Maar dat moest toch wel goed zaad zijn. Ja, of gewoon een heel groot apparaat hebben. Dat het gewoon tussen de deur zwengelt. Kent hè, die weet het niet. Nee, dat Kijk er is juist. in. Juist als een groot is, dan is het toch dat er tussen de deur zwengelt. Oh, ja. Kijk tussen een wc-bril, ja kijk, dat krijg toch wel... Dat is een... dat is een verhaal wat eventueel mogelijk is. Maar tussen de deur... Detective showtjes. of tussen de rit, ik ken dat nog. Dat heb ik wel eens gehad. Dat zou neem eens aan, Roy. Ja, echt niet. Ja, is die gewoon door, hè? Ja, wat geest er dan op zit, hè? Ja, dan moest hij nu toch angst aanjagen. Hier, daar, boem, dood. Oh, dat is de bot. Grapje, grapje. Het Ik was kon- een bot. de storm. Is hij? Ja, hij is hier, hoor. Oh, noem wat vraagteken aan je. Dit wordt weer niks, Jacques. Maar je was een beetje vertrouwen. Ja, jij begon deze binnen. Ja, dat hoeft er ook weer dit, maar... Jij heel verbaasd in de camera gekeken. Dus nou, waar ook echt niet aan die stem te horen, hoor. hier, stikkie ikkie. Oh, het is wel allemaal leuke loot, hè. Het is allemaal leuk. Is toch leuk? Ja, zeker. Ontzettend. Nou, omvat van. Hebben we ook nog even klippen, joh. Ja, dat is ook leuk. Of uitspraken van ome Joop. Ome Joop? Ja. Ik ken ome Joop niet. Ook van het dik voor elkaar show. Oh, ja. Geef ome mij Joop maar ken een ik ook niet. neut, mensen! De. Ja. Als het heurt, kent ze het, weet zeker. Oké. Wat een wereld, let's see ook. Oh, dat is van André van Duin. Ja, Ik ken mijn klassiekers. ken je klassiekers. Eet een frietje. Het wordt er niet beter op. Oh, Het niveau. ach, niveau is het niet bedenken geweest. Het best. Ja, nee, duidelijk. Jongens, we spelen dit niet voor wereldkampioen te worden. Maar dat is Nee, want dan... ik zou ook liever gewoon een goed boek lezen. Maar ja. Lust er ook eens een boek. Ja, ik moet er maar het beste van maken. Ja, het is onder dwang is er hier. Mijn muismat geeft nog altijd niet alle kleuren van de regenboog aan. Terwijl ik vanuit weet je dat geïmplementeerd hebben ook zonder hiccups. Echt fantastisch. Ja, die toetsenbord heeft gewoon al kermis. Muismat!
Mag ook, mag ook. Oh, dat kan ook, ja. Dat is niet, dat is in ieder geval kermismiddag. Dat is helemaal kermis hier in huis Franken. Dat is helemaal gestuurd gewoon. Hier, ook Sub-Zero. Ook, ik heb het ook wat leuks doen. Ja, ik wil daar maar toch wel eens met hem eerlijk gezegd. Ah, lekker. 100%, wat wil ze nog meer? 100% verminderd over het niet. Kom naar beneden, nou. Hier, daar. Ja, dat is weer alles in de kloten aan het houden. Oh, ik mag blijven. Lik je bewonnen. Ja. Mooi. Sub-Zero's Combat Mooi. Kit, dat is hem toch? Mooi, man. Ja, dat is niet de Scorpion, hè. Niet nodig toetrekken, dat is het Isa. Oh, dat Oh. Want hij hoeft er naar beneden. Dat is weer niet goed genoeg, meneer. Nee, is niet goed. Ongelooflijk. Oh. Oh. Daar ga ik dan. Nee. Wat wil je nou? Ja, weet ik niet. Want je doet van alles. Tweede fit. Oh, je was de auto weer eens kwijt. Hoppa. Dat. Hoppa, rapper. Voor de lol. Voor de lol. Oh, bent u timmerman? Ik ben boer. Oh, dat scheelt maar 1 letter. Ja. Kom nou! Oh, grapje. Weet ik veel dat ze van auto is gewisseld. ...32. Hoi. En dat zijn er 6 van alleen. Dus, dat je het even weet. Dat is toch ook niet leuk? Dat is toch ook niet leuk. Ach, had minder gekund, had minder gekund. Zonde, hè? Zonde. Maar we moeten doorgaan. Ja, dat gaatje. Maar, maar wat bent u dan? Hé? Sollicitant. Oh ja. Ja, daar heb ik net zo kans op liggen. Maar wat doet u? Solliciteren. Ja. Aha, dan gaan we gewoon een beetje tempo maken, hè? Ik heb al gegeten en gedronken. Grote jongen. Oh ja, grote jongen, ja. Dat is ook leuk, ja. Wat is dat? Shockwave Ja. grenades. Ik dacht dat er gaat leep, maar... Ja, het loopt tegen de muren op. Nee, dat denk ik niet. Nee, het klopt tegen de plint aan, hoor. Ja. Ik ben behanger. Peukgenoot, de behanger. Oh, dus kom hier. Zo. O jee. Ja. De palen op. Hij gaat weer shitten. 1 keer 88, 1 keer 84. Go get him, boy. Ja, wie? Ze lopen niet in mijn vizier. Kiwi. Dat is zo slecht. Ja, ik weet het. Verzet me niet. Oh jee. Zullen we dat eens even niet doen? Gigant. Ik houd daar niet zo van. Niks. Het is in de auto volledig. Ja, het is me niet zetten. Steeds nog een AGDB, weet je zo niet. Ja, ik wel. Ik heb bijna geglide achter ons. Daar! Gaat People. nou eens dood, joh. Waarom geef Maar je hem niet achter. Ik heb bijna niet... door? Mag hem zeggen. Ja, wie? Hij ook Scorpion. Mooi. Mooi. Ja, nee, Mythic Scorpion.
Oh, dat nog. Ja, dat is toch ook een vraag om je lijn. Ja, trots wel. Word ik gestunt Dat weer, hè. Nou, lekker stunten. Nou ja, we laten wel van alles zien, hè. Ik bedoel, Ja, verzin... dus is niet hetzelfde. Nee. Lekker de ninjas kennen we niet. Alweer. Ja. Waarom dat nou weer? Ja, ninja is gewoon vervelend. De heurt vervelend te zijn voor anderen, niet voor mij. Vervelende man is dat. Vind je een naar heerschap? Een naar heerschap ook nog. Maar jong. Ja, oh no. Het zijn krachttermen, hè. Ja, ja, dat zijn een beetje helemaal van mijn apropos. April. Even dan zo gaan. Ook nog. Ook nog. Oh. Kijk, zo al Ja, kan je nagaan natuurlijk. Ja, Ja, dat kan ik nagaan. ja. Heb je het ook wel eens, hè? Maar mogen we wel even een lans breken voor André van Duin. Een geweldige man. Niet waar? Wel waar. Nou, wel waar. Gewoon. Maar ja, dat ga je dus ook binnenkort ontvallen, denk ik, hè? Want dat is ook niet de jongste. Nee. Hallo allemaal. Kom, Jacques, emoten leuk met mij. Wat fijn dat je er bent. Ach, wat leuk. Eigenlijk moeten we zo BG's zijn, hè, als we daar de laatste afschieten, hè, dat we dit even doen. Ja, maar we vergeten dat altijd. Ja, tuurlijk vergeet ik dat. Hoe lang verlies ik een putje win, man. En we staan nog nooit zo dicht bijeen als we winnen. Meestal is of ene dood, meestal ik. Of Ja, we zitten... hetzelfde dit. Of we zitten 3 kilometer van elkaar verwijderd. 3 kilometer. Dat is veel. Ja, soms zelfs nog meer. Dat is van hier naar zitter, dames en heren. Je weet natuurlijk niet waar hier is, maar je luistert waar dat is. Dat wou ik wel even gezegd hebben. Ja, dat duidelijk is. Hier in de flauwekul. Zit er alleen. Ja, Kom maar, Luc, het geleden. Kom maar. wat een weer, hè. Oh, doe ik hem zo het geleden. Oh, sorry. Ah ja, nee, dat is perfect. Nou ja, ik ben geboren in Zittert, in het ziekenhuis. Dus Kijk, niet toch daar een blier van weer, denk ik, maar goed. het begin is goed gegaan. Het begint is goed. Ja, anderen zeggen juist tegenovergesteld. Ja, maar die moest opsluiten. Nee, dat is lang opsluiten. Wat heb je toen met Zittert dan? Ik dacht dus toen zo worst van Enekozen. Hé, hey, je Ken- hebt 7 zinuren. Ik ken niet allebei, ja. Dat, Nee, ik ken het allebei, nee. Snap ik. dat is water en vuur. Dat, Schizofreen natuurlijk. Ja, beetje meer, beetje minder. ik zeg altijd, het is wat het is. En een sproetje is geen kattenpis. Dit is niet op de plaatje. Dat vind ik wel leuk. Ja, het is in ieder geval bijzonder, hè. Hallo! Ja, ik was een goed wapen aan het kopen, jong. Ja, Laat me toch met rust. Oh. Soms dat denk ik wel lekker koch. Helemaal niet. Hier gaat allemaal erbij. Dus dat gaat even verder. Niet veel, maar toch. Collaterale damage pak ik ook erbij. Nou joh, hier komt hartstikke leeg, daar rotzooi. Ik heb niks verrotten. Zo. En hoe dan? Daar. Ik zit wel een beetje krabbikas. Ik heb 248 goud. Ja, Dat is niet veel, hè. Hier ligt het is een Een kassa. ja. Is dat toch wel ergens een launchpad staan of Nou, dat denk ik niet. nee, denk ik niet. Waarom niet? Oh, ja, Omdat dat tuurlijk dan te wel. makkelijk is.
dingen. Hier hebben ze nog 2 minis van mij. Rustig! Too late! Nee! Het is een oplossing. Ik waren al 50, dus ik ga je niks meer. Ik neem ze gewoon met. Dag. Dag! Ik waren bij 50, dus tegen het. Oh, tegen het. Nee, dat ging het niet. Heb je goed gehoord? Hey. Ah, wat zag je? Weet je wat ik het de leukste dingen vind van die live shows van André van Duin? Als er dus gewoon, mijn hoe werk hoor, ik gewoon op Frans van de Schoten, als er die gewoon echt compleet in de lachlucht zitten. Ja, dat is leuk, ja. Maar dat moet dus schets zijn wat er dan op het plaatje bedenkt. Ja, merendeel. Het is ook wel, soms wordt het ook een... In de repetitie van Björn komen en dan kan ze zich erop voorbereiden. Ja, maar soms is het ook de bedoeling, want dat heeft er een keer... Frans van Dusgoed heeft een keer een interview gezegd. Speelt is. Ja, soms dan bedenk je, gaat zelf tussen de bedrijven door. Draaf, toch? Ja, weet niet, want de zus, als ze dat weet, dan zussen wel wanneer ze echt oud gaan en wanneer het gespeeld is, zeg maar. Die trouwscène. Ja, nee, dat Als wel... komt, ja. Dat is echt niet gespeeld. Nee, dat is gewoon, dat is ook. I'm losing it. En vooral omdat er dan ook zijn, hou op, anders raak ik mijn tekst kwijt. Ja. Want dat zei je heel spontaan. Ja. Dat was niet gespeeld. En dan kent ze acteerlessen tegenop gooien tussen ons burgers, maar zo kent ze dat niet uitspreken. Nee, want hij zei het echt lachend gewoon. Ik denk dat Free even blijven chillen, Jacques. Why not? Hè? Helemaal goed, ja. Get dik verrotten. Tada. Nou je mail. Daar hebben ze bij Jopie Palenvliet hebben ze ook een scène, dan gaat er met... Oh, moet ik even nadenken. Die 2 vrouwen die met de accordeon, ik weet niet wie ze heten. Dat zet me ook weinig. Laten we ze Truus en Wilma nummer. Truus en Wilma. Nou, Ja. die gaan dan optreden en op een gegeven moment valt Jopie Palenvliet valt gewoon van dat podium af. Dat is En- niet goed. En dan werd er zo gevraagd van, waarom doe je dat nou of zo gaat dat? En dan geef er als reactie, ik ben op zoek naar de trein van Spijkenisse, nou goed. Nee, zo stap ik altijd van toneel af. Ja, dat is ook dagelijks. Zal die straks even doorsturen. Dat is echt grappig. Maar we moeten nu even een auto pakken en weg hier. Ja, ik ben er achter gegaan aan het komen, jong. Oh joh. Had je niet gedacht, hè? Ja, Hallo. dat kende ook. Oh, Nee, is goed met jou. dank u. Dank u. En Animal Crackers is ook zo leuk. Ik heb dat net teruggekeken. Ik denk dat die ik nodig heb. Zo vies hier allemaal in die dierentuin. Zo vies. Oeh, turret. Ja. Hallo. Oh. En een auto. Ja, koekoek. Ik vind het goed met jou. Oh, net langs de Olaf, zo is dat. Ja. Maar je doet het erom, hè. Je doet het erom. Ja, natuurlijk doe ik het om. Oh, is dit... Oh, nee. Paniek, paniek! Oh, ja, nu zijn we dood. Al die gras achter ons aan. Ja, shit, ik maar de volgende week in. Ik ben weg. De volgende wegen. Het gaat niet goed hoor, het gaat niet goed. Ik heb zo'n zwaar. Maar dat is die ook van dat
dit is Spidey. Ja, nee, ik vind het goed. Moet gewoon naar achteraan gaan en dan nog. Ik maak een natuurlijke, ja, geen natuurlijke, maar ik maak een barrière. Leuk. Ja. Maak me nerveus. Wat is de bedoeling? Is er ook een plan? Nee, Is er over nagedacht? Of dat is zo? zeker niet. Wat is de bedoeling hiervan? Dat is ook precies door, toch? Ja, volgens mij waar. Dank het wel. Dank u wel. Hoehoe. Hallo. Houd ik niet zo van. People. Oh, Oh ja, maar die is voor mij. die is voor mij. Dat mag je allemaal hebben, joh. Legendary stick grenade is van mij. Voor mij. Want ik ben ik. Hey, jij, ben jij? Zit er vol mee. Het is toch om met elkaar te lachen. Maar waar haal je zo snel een potloodje vandaan? Ja, potloodje. Oh, mijn vliegenmapper is leeg. Ja, dat is gewoon geweldig wie mijn geweer leeg wordt. Ja, dat was echt goed bedacht. Godverdomme. Zit niet godverdomme, maar... Maar weet je wat ze ook... Dat zou je altijd zien. Weet je wat ze ook kennen? Zo het stukje van de slachter. En dan dat stukje met linker soep als er iets gebeurt. Oh ja. Dan moet je nog even de tussenuit klippen. Heel goed, heel goed, heel goed. Hoi, mijn grote roep. En wat is dat dan voor een soep? Dus zonder etiket. Dat is linker soep. Ik zie ze. Nee, nee. Niet doen. Takketak. Problemen, problemen. Blijf bewegen, blijf bewegen, blijf bewegen. Jij dat ook niet blijkbaar. Maar ik ook, joh. Oh, baby. Takketak. Ja, meisje, poes. Komt ie maar, hoor. Ja, maar we zijn niet de enige. Oké. Alweer een koevoetje. Je bent er hoor. Ja, toch, die dan, wel De dan. zipline even pakken hier. Vind je een goed idee. Mooi. Nou, weg. Hallo. Oh. Ja, even doorlopen. Ja, maar je ging tegen de gaan waardoor je achteruit ging. Ja. Woehoe. Oeh, dat ging net langs de gaan. Ja, ja, dat scheelde niks. Scheelde niks. Oh, paniek. Het scheelt niks. Het scheelt Ja. niks. Dat scheelt je nog. Ik wil verlang aan alle kanten weer beschoten. Eigen oog, man. Houd daar niet van. Oh. We moeten Doe. hier weg. Ja, hoe dan? Ja, weet ik niet. De bergen af hier, weet ik wel. Forget. Doe die unexpected. Dit is ons target. Hier moet ver. Ik, oh. Problemen. Ken ik helemaal niet. Ik ben af. Als ze zijn biedig met de motor. Kijk goed. Oh, ik moet herlaaien. Vliegenmapper is leeg. Ja, is echt hartstikke leeg. Nou, het is niet echt onze dag, hè? Nee, het is niet onze avond qua Fortnite, hè. Nee, even lopen. Nee, even lobby. Even calming down. Even cooling down. Even calming down, ja. Gooi even tips in de chat. Ja. Even tips in de chat vooral. Marij, je moet eens aan het kieken bij shot. Nou, ik weet niet of die aan het kieken is, want die weet niet dat ik live ben. Kieken, Marij is maar aan het kieken, Marij, hoor. Die zal het toch zeggen. Marij zeggen. Wacht maar op de verjaardag, dat is ze toch. Ik ken Shaq heel goed nodig, omdat Marij zit.
Rij! Zet er in de chat. Dat zet er dan weer niet, hè. Diepgaat. Zet de som op, ik ben zo door. Oh. Misschien moet ze even een ander pakje aan. De weet ze nooit worden aan likken. Nee, maar je hebt toch een hele goede gok. Dat is... Anos. Nee, nooit. Nee, dat vind ik een hele zwake... Nou, de scores van de afgelopen 3 putjes, die spreken toch voor zich. Ja, in zekere zin klopt dat, want anderen waren beter. Nee, helemaal niet. Dat heb ik ook. Oh, is dat het? Dat is het. Nee. Altijd overtuigd blijven van die 9 klassen. En die hebben we. Klasse, uitstraling, een bepaald cachet, een bepaald joie de vivre. Ik heb er Ja, nee, nee, dat is ook. Iedereen zijn kop boven het maaiveld doet, stikt hem hats, klats af. En, ja, Hey, it's time for some magic. Oh, Oh. ja. Nou, als het door, dat liep een beetje op Shaq. Als Shaq paard wordt. Ja. Paars is het, denk ik, blauw al. Nee, inderdaad. Ja, dat is hem. Dat is Dat hem. is hem. Dat is hem. De Zafkebos van Enikhoezen. Sjafkebos. Hout Zafkebos, hout, gries en versleept. Maar mijn It's Magic Time is ook een freeze naar André van Duin. Hij is hem moeten afmaken. Oh, sorry. Doe nog eens. It's Magic Time. Oh ja? Nee, ik ben niet zoiets. Want, Heb ze een souffleur nodig? ja, natuurlijk. Hoe laat is het? Zegt u dan. Ja, oké, doe nog maar eens. It's Magic Time. Hoe laat is het? It's Magic Time. Moet ik dat nog een keer zeggen? Nee, dat zegt u. Oh, dan loop ik achter. Oh, leuk. Ja, maar doe ik zo niet naar die horloge kijken. Hij viel een beetje dood, hè? Ja, maar dat is omdat punt 1 doe ik eens die tekst niet, dan begint het al. En ja, dat is waar. Internet waren op de top. Ja. Maar ja, daar kan ze niks voor natuurlijk. Nee, dat is klaar, hè. Dat, Ja, afgelopen. maar in de scène, dan kijk je naar zijn horloge. Ja, dat kan je op het moment niet doen. Nee, Omdat ze ja, in een blote bas zit. Dat kan ik wel door, maar het zuidnemers. Ja. Dus wat dat betreft zit we in een enigma. Ja. Ja. We willen Ja. wel, maar we kennen niet. Oh, dat heb ik zo dik. Vooral met school. En het huishouden en zo. Huishoudings. Huishouding. Maar, nou nee, ik moet wel eerlijk zijn, dan is het meer andersom. Dat is zo, ik wil niet, maar ik moet wel. Huishouden en niet meteen omgaan. Ja, Ja, dat kan ook. ik denk dat dat het is. Maar als je dat hebt, dan... Dat is moeilijk hoor. Ja, het is Dat is moeilijk. Ja, maar dat loop ik al. Oh, fijn. Ik zal het weer sprinten. En ik heb dat... Medicaties morgens verdubbelen. Ja, maar ik heb hem in de avond. Oh! En dan Ja, dat weet ik ook niet. halveren. Nee. Niet minder. Meer. Nog meer! Gewoon zo'n ganse strip opslikken in één keer. Even disclaimer, doch dit doe dit nou. Nee, doe niks wat veel nou toe is. Alsjeblieft. Nee, ook het verlezen niet. Ik wil weer door een autodrek hier en och jongens, het is weer vreselijk. Het is toch ook een kutspel? Waarom spelen we dit eigenlijk? Waarom kunnen we niet gewoon het leukst doen? Ja.
We doen dit allemaal voor Uk, hè jongens, dan snap je het. Oh, het is veel reuze met, want is dat convoy. Leuk spel dit. Heil Hydra, wat zit hij doen? Wat? Ja, ik verstond de weg. Hydra. Hydra. Oh, Van, zullen we dat even niet doen? Avengers. Nee, niet Heil, de langere. De... Nee, Heil Hydra, maar Hydra is ook niet iets positiefs volgens mij. Nee, dat is van Avengers. Maar... Oh, dat weet ik niet. Nee, snap ik. Nou, nu zit Free. Niks te horen, niet. Ja. Nee, te leven. Een mooie auto, nou wat ik heb in het echte leven. Oh, ga. Dat van mij viel nog net niet door elkaar. Hallo. Killen die op! Hier twee nu. Dat is één. Snap ik goed, dat verwacht nemers. Ik zelf nog niet. Ik zal er voor dit zetten. Maar wel door. Kijk, en dat is nu het kenmerk van een pro-Fortnite speler. Oh ja, joh. Epic, als je aan het kijken zit, contracteer me. Ik ga niet veel winnen, maar het is wel... Bom! Wat doe jij nou? Ah, een beetje kabaal. Oh, een beetje kabaal. Nee, oh, Ik heb de helft laten staan. Ja, dat heb ik al gekocht. Als ik daarmee zo krijg goud verdienen. Nou. Big spender. Dank u wel, hoor. Gefeliciteerd met uw interview. Ja, nee. Die is toch godsgriezelig helemaal niks, man. Wat moet ik hier? Oh, hier is het. Kom zo. Wat bist u eigenlijk? Ik heb nog zo'n ding gekocht voor goud. Oh, hij zit nog helemaal in Wonderland. Jong, ik ben toch zo door. Nee, is goed. Rustig. Nou, ben er toch? Ja, kom. Maak je nou een probleem, zeg. Ik maak helemaal problemen. Ah, vind je leuk? Ja. Rustig. Zeg. Ik wil niet goed. Hallo. Ik krijg dit voor elkaar. Ja. Ja. Mooi. Hier, kom. Pummetje. Dan ben ik met. Dan ben ik met. Dat doet hij gewoon. Zeker. Wat is het? Wacht, leg ook even opslikken niet. Opslikken, zo. Zeker. Nee, dat verslikken nou. De kneecapper. Knieknapper. Hij is in de bios. Ja, dat komt er nu aan. Oh. Is het afgelopen? Nee. Oh nee. Was binnen. Oh, hè? Oh, dat is vervelend. Was er? Hier in het water. In de water. Maar ik weet nu niet meer waar. Waar daar? Maar ik wil niet in het water. Ik ga niet meer gewoon die kegel. Heb ze. Was binnen. Olo nu? Ik heb geen holo. Nee. Ja, ik hoor het wel weer hoor. Hups toe. Ja, er zit een verweten toontje in. Ja. Van de huisdieren. Wat gooi je? Zijn op mij aan het zietelen. Ja, Hou ik niet van. Wat is dat kutje? Kom eens hier. Als ik ergens niet van hou. Ah. Ik zoek. Oh. Zijn er helemaal mee bezig.
Raken niet, maar... Waar zijn ze genau gebleven? Nou, hier ergens. Waar zijn de vijanden toch heen? Maar achter ons zitten er ook nog weer. I know. Maar die loopt voor achter ons. Kunnen ze chillen. Ja! Die loopt voor achter ons. Tuurlijk. Why not? Ik ken dat. Oh, daar. Mammoet, kom maar. Ja, maar dat ze hem naar ieder shot moest reloaden. Ik heb geen kogeltjes meer. Dat is wel heel irritant, hè? Ik heb geen kogeltjes meer van de assault. Ik blijf hier gewoon even zitten. Ik vind het goed geweest. Ik denk niet dat we echt kunnen blijven. Ik denk niet dat we echt veel kunnen blijven zitten, eerlijk gezegd. Doe moest boet de box denken. Nou, als ik boete de box denk, hè, dan hoor ik dat daar geschoten werd van... Ah, Ik ben down. En ik ben dood zelf. gaat goed? Ja, het gaat super. Oh. Ik denk dat we hier nog even geen angst moeten doen. Dit gaat niet meer. Mis. Gee. I tried. Ja, weet ik. Waarom ga je zo goed dood? Wat is het van een flauwekul? Hey, Bino. Ja, maar daar heb ik niks aan. Nee, weet ik. Ik moet even pissen. Een moment. Dag. Dag. Ja, het gaat niet zo goed daar. Ja, moeten we geen angst doen, maar ja. Wat zou dan kennen gaan doen, hè? Stel voor minigames ook kennen. Maar we zouden ook dat muziek kennen doen. Ik het ook. Begint Fall Guys is. Laat in de comments even na. Of laat in de comments even horen als je een idee hebt. Niet te filmen, niet te filmen. Hallo. Hallo! Ik hoorde net als het maar niet Fall Guys is. Nee, dat heb ze verkeerd gehoord. Oh, wat dan? Weet je wat niet? Ja, ik kan even wel even doen, Jacques. Beetje Fall Guys. Oh, ik ken dat ook. Hebben ze nog erop staan? Nee, dat sowieso niet. Oh. Ik had er geen Fall Guys op mijn PS5 laten staan. Jij bent Dat is boos. hartstikke leuk. Nee, niet voor mij. Oké, dat niet. Nou, dan gaan we. Dat niet. Maar ja, we moeten wel wat anders bedenken. Maar, weet je wat, waar misschien een leuk idee is? Nou, ik ben unready. Nou, laat maar gewoon. Ik vind alles leuk. Ik ga in alles met. Nou, dat ga je niet nodig, of ja, ga je het nou wel, maar dan moet je hem downloaden en weet ik wat allemaal. Ja. Daar heb je een spel, Power Wash Simulator. Oh, jezus. Kent ze dat? Ja? Nee. Dan kent ze in een soort van lobby, dus kent ze met z'n tweeën, of 3 of 4 of whatever daarin. En dan moesten ze de zooi zuiver maken.
Dus Juist. dat leek me wel iets voor zo'n 2 lui met smaakvrees, zo weer. Ja. Om dat te doen. Ja, fantastisch. En dan gewoon een beetje lullen of hoeren, net zoals wie met Fortnite. Alleen dan niet gewoon je eens keer 30ste, 49ste weer en zo. Nee. Dat is een leuk idee, maar we kunnen wel eens kijken. Ja. Ja, ik wil dat ook niet downloaden, want ik is ook geen Fall Guys downloaden, dus ja. Nee, maar het was echt zo'n situatie van, dat is een leuk idee, doe er niks met, maar het is een leuk idee. Is een leuk idee. Inderdaad. Maar niet vernoemen, dat zegt ze ook al van tevoren. Dus Ja. is het Bazzi, is zelf. Alles is verbaasd, Maar daar hebben ze ook wel leuke dingen. Ja, vrij vroeger die escape rooms van Fortnite die we gedaan hebben. Ja, de meeste minigames, ja. Ja, zulke misschien leuk. Ik ben er heel slecht in. Ik ga eens opzoeken. Ja, ik vind Fall Guys leuk. Maar Jackie vindt dat niet leuk. Nee, ja, ik richt me daar handig aan op. Nee, Fortnite niet. Nee, eigenlijk niet. Ik heb voor Fall Guys heb ik echt heel weinig geduld. Heel weinig geduld. Ja, ik moest het even zo duidelijk zeggen, want het is echt zo. Je weet toch heel dat je overdrijft, maar in dit geval is het niet overdreven. Als ik bij één spel zou rage quitten, dan is het dat. En de weet ik doe dat nooit. Nee, ik wou zeggen dat ik dat ook niet doe, maar de vorige lange moes, dat wordt toch geholpen niet. Ja. Moet ik zeggen, die moezen van tegenwoordig kennen ook niks meer. Maar de moes is inderdaad kapot. Mocht je erbij willen zijn, de dins is komende 30. De deelzetten. Ik heb nu ook een fijn muisje, maar het is niet meer moes. En de wit weer snel, ik ga graag een dinger. Is deze machine gaat? Ja, weet ik niet. Doe maar. Ja, ik weet het niet, maar... Updating deed het direct, dat is altijd een goed teken. Oh, bij mij niet. Ik heb ze nog gezworen armen. Zo? Ja, ongeveer. Ik vrees, hè, Ja, maar- dat ik verkouden. Goed gekozen. Jij dus gems en powers en zo moest verzamelen en realms moest veroveren. Ja, klinkt... Ja, even staalkool door de bocht. Ik weet niet of het leuk is, maar... Even snel en kool door de bocht is hetzelfde eigenlijk, hè. Ja, maar maak het extra snel, hè. Je hebt en een snelle, maar ook een korte bocht. Ik heb zo'n snelle, lange bocht. Ik weet niet of dat wetenschappelijk zo is. Max Verstappen, als het kieken beslot even weten. Of het is. Dan druk weg als het kieken is. Max is ook kieken. Ja, geloof toch niet van mij? Ik ben geen trouwe kieken van hem, dus dan weet ze dat al wel. Maar ja, überhaupt... überhaupt geen Formule 1. Dus in dat opzicht. Ja, nee, is goed. Maar wat is dit eigenlijk? Wat zijn we aan het doen? Ja, de Chris, als het goed is, Chris een oetlek. Dus Ja, maar dat is meestal. Want er was geen uitgebreide beschrijving. Oh, heftig. Deze al de beestjes niet. Ja, de resource master is... Oeh, pet. Pets. Altijd leuk. Ja, het zal wel. Hit de middle crystal, dat ken ik. Bam. Voor de jullie die pas inschakelen, we zijn een minigame aan het doen. Ik heb al één quest af. Upgrade your strength. Ja, maar ik doe wel lezen wat de bedoeling is. Tutorial. Je hoeft niet. Oké. Weg ermee. Wat moet je doen? De quest. Zie je gaat.
Ik moest gaan mappen, toch? Hier, deze is een mapper. Ik map je dat beest. Hier, hoppa. Ja, maar dat brengt niks. Upgrade your strength. Oh, dat zal wel prins. La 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 la. Ja, Hoppa. Nee, Pandora's box. Pandora's Zo. madness. Hoe kunnen ze de upgrades al doen? Oh, dit is locked. Dat moet je niet hebben. Nee, Nee, dit is de tutorial. Ik doe precies wat Stu ook deze. Dit is de muziek. Weaponsmiths. Kan ze die beesten niet vangen? Wingsets. Dat jij dus niet, I guess. Nee. Hoe hebben ze dat upgraden gedaan? Oh, met dit natuurlijk. Ook. Upgrade. Nou, laat het toevallig zo zien dat ik kan upgraden. Hoe dan? Dun. Upgrade. Weet niks. Bij mij wel. Wat dan? Wat hebben ze dan geupgrade? Ik ga hem in strength ding geupgrade. Want ik ben met de shizzle wat gehakt heb. Wat hebben ze gehakt? Dit. Oh. Kijk, ons hakken niet. Zo. Upgrade your strength. Ja? Nee, ik heb nog helemaal niet. Ja, maar zwaar genoeg van die dingen hebben, hè. Ja, heb ik. En wie doe ik dat upgraden? Oh, wacht. En dat doe je. Kijk. Nice. Oké, en nu? Ja, als ze deze upgraden, krijg ze meer van die kristallen. Dus dan krijg je het makkelijker. Go to Elysium. Wat hier? Weet je zeker wat van die nog gaat upgraden? Grant your resource possible staying within the bla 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 bla. Unlock a gatekeeper. Ik denk dat ik weet waar dat nu naast. Heb ze 1k? Nee. Ik kan er nog niet zien. Oh. Ik gewoon een keer blijven hakken tot ik 1k heb. Kijk. En daarom moesten de upgrade shizzle doen. Dan heet tering snel. Ik zeg, ik heb nu... Unlock a gatekeeper. Zie je dat niet? Jawel, we doen de missies delen. De eerste keer als ik nu map is het 124. Ik maak wel net. Ja, maar hoe moet voor de gatekeeper dan doen? Dit is de tutorial. We moeten ergens een gatekeeper kunnen kopen of activeren of... Gatekeeper. Oké, ik ben ergens ingegangen. I guess. Oh, wacht, hier is een gatekeeper. Ik ben bij de weaponsmith. Zo, is de gatekeeper. Was niet de bedoeling. Helemaal boven. Oké, quest. Ik kan er boven. Ah, daar. Ja hoor. Heb ze hem. Oh. Hey, ik moet 1k van de rotzooi hebben. Pandora's box? Nee, dat is het niet. Ja, ik heb dat. Dan moeten we gewoon hier de trap op dus. Ja. En voilà. Ja, en hoe? Ja, doe ik niet zonder ik nee. Kent ze er nog niet doorheen? Nee. Goed, dan moet ze even 1000 hakken. Ja, moet ik even de hakken zetten. Ik ken dich niet geven, ik heb het niet meer. Godverdomme. Ja, oké. Oh ja, ik heb het wel nog, maar ik ken dich niet geven. Hier ga ik met dich met. Gezadi. Goh, wat hebben we het leuk.
Gerubs ging best snel. Oh ja, niet eigenlijk. Ik zit op 5k nu. Ik zit op 300. Wie kent zo 3K's dit? Dan moest even naar die computertje gaan, die Senior Remote. Ja? En dan moest ze nu gebruiken, dan zou ze allemaal streng staan. Ja? Dan moest ze dingen van kopen, want dan gaat het sneller. Oh. Heb ik nu gedaan. Ja, het gaat wel iets sneller, joh. Ja, ligt eraan wat ze hebt gekocht natuurlijk. Ja, weet ik wel. Ik heb nu bij iedere map heb ik 3,5k. 3,5k bij iedere map. Map? Wat is map? Map, Oh, slaan. oh, Ja. Ik snap Ik heb nu 104k. wel. Krijg die gedroppen? Nee, geen idee. Oh, dat heb ik ook het gedaan. Nu heb ik ook het gedaan. Oh ja, dit gaat een stuk sneller. Ja, told you zo. Oké, dat is even. Het klonk een heel stuk spannender dan dit. De beschrijving. Ja, ik vind het wel leuk. Godverdomme, wat heb ik hier nog in de zin? Het is een beetje Minecraft dit. En nu. Hey, die geven het leuk. Oh, dit kan zo houden. Zeker, ik hou het hartstikke dood. Wat moet je doen? Buy hero skills. Ja, wat doen we dat dan? Hier. En ik heb critical chance. Ja, weet ik. Ik wil met 14k bij nog. En ik heb... Oh, ja, oh my god. Als je dat hebt gekocht, hè, dan zijn de volgende prijzen 150k, 300k, 5 biljoen en 1 ton. Of nee, No sense. nou ja, er staat 1.00t. Ik zei ton, maar dat klopt niet. Nee, klopt niet. Wacht, Triljoen. misschien even... Weet ik veel. Biljoen en triljoen makes sense. Triljoen is meer. Oh, wacht, gaan we hier. Ik dit shit lekker. Oh, Er werd hier wel lekker rustig van, hè? oh, hier is een bunny. Kijk. Hoppa, 15k. Close. Kijken wat er nu gebeurt als ik map. Unlock the next gatekeeper. 1 miljoen. Als ik nu een keer map heb ik 167k. Ja, dag. Ja, nee, dat is echt. Ja, wie moet... Je moet gewoon blijven upgraden. Als we dus upgraden, dan gaat het handig snel. Ik hoef nu ook maar 1 keer te mappen, dan gaat dat ding af. Ja, ik nee. Hé, kijk. Pad, weg. Ja, geweldig. Ja, En de buivenste, de tweede of de derde, als ze nou upgrade case. ik doe dan altijd de jongste. En dan gewoon, als ik nog kan kopen, dan doe ik steeds omhoog, zeg maar. Makes sense. Oh ja, dit is nog wel vet. Oh. Wacht eens even. Ja, ik heb... Ik wil nu wel eens weten wat voor map ik heb. vet. 3 miljoen. Ah, mooi, mooi. En ik ben zo bescheiden gebleven nog. Ja, Zo gewoon. een man van het volk.
Ik heb er 41 miljoen. Daar. Krijg je toch het leukst verkopen, niet? Nee. Nee. Unlock the next gatekeeper. Oh, dat kent hij dan of wat? Oh, is maar 1 miljoen, joh. Hé, daar. Buy een egg tracker. Oeh, dat klinkt interessant. Ik hou u om de oren. Ja, zoiets, ja. Man zeer. Hé, deze kreeg ik niet in één klap weg. Wat verdorie. Get ze nee, een auto. Ah, ja. Ja, het zal wel. De deze weer, waar gaat dat? 1,8 miljoen in één keer. Ah, dat kan ik niet laten gebeuren, nou. Mag zelf ook maar weer. Unlock the next gatekeeper, is dat die? Ik heb dat al gedaan. Maar dan moest ze weer dat vliegend beest, moest ze weer inderdaad. Ik heb dat ongeveer nu op 45 qua level. Ik heb geen idee waar ik aan doen ben. Maar ik vind het wel leuk. Ja, oprecht? Ja, weet ik veel, ik doe maar het. Wat is nieuw map Je staat dan? zo op, hoeveel? 45. Miljoen. Nee, level. Oh, wat moet ik doen? Hier, Porsche. Zo. Ligt er allemaal best nu. Ik ben het doen, ik weet niet. Ja, ik weet het dan niet. Oh, daar best. Wat moet ik doen? Buy an egg tracker. Forged tutorial. Ik ben een minigame aan het doen. Press the button at the correct timing. Paars is links en blauw is rechts. Steekt RT. Het zal de achterste wel zijn dan, toch? Geen idee. Kan ik hier maar stoppen? Oh. Nee, ik vind het niks. Ik ben niet weg. Oh, moest er wel even inkomen. Nee. Wat heb ze nu? Ik heb een kettingsteek. Ik hoor het, ja. Dat wil ik ook. Buy een egg tracker. Hoe is het dan? No. Wat een neerlijn. Hoppa! Hoppa! Een egg tracker. Wat is een egg tracker? Kijk me gaan niet. Wat is de egg tracker? Forge closed, staat er. Nou, nu op zoek naar de eigenlijk, want ik heb nu 1 triljoen, dus dat zal wel genoeg zijn. Ik weet niet wat de egg tracker is. Ik weet niet. Boss fight, staat die. Oh, Zullen we nog maar niet doen, nou? wat is leuk. Als ik aan egg tracker denk, dan denk ik aan een dino of een... Kip. Of een kip, ja. Ja, maar ik denk oprecht dat we eerst de boss fight moeten doen, want die is niet echt iets meer. Kom maar aan. Want hier kent ze wel de nieuwe gate kopen voor 100 miljoen. Ze moest wel zorgen dat ze die 100 miljoen dadelijk hebt. Dat heb ik gedaan.
Oh, dat heb ik nog niet gedaan. Doen we dat toch ook even? Ja, hoppa. Maar moeten we dan de egg tracker hier bij de boss fight doen? Weet ik veel, hier schat. Ik weet niet wat het is. Boss fight. Nee, we moeten terug. You need a pet. Come back later. Kijk naar de quest. We moeten terug. We moeten naar die gans naar het begin. Heftig. Tenminste. Ja. Oh. Oh ja, die kreeg geen damage. Hoe is ze? Helemaal in het begin. Nee. En een limited sprinter. Ja, ga hem. Hij ook. Ja, ik ook. Mij niet meer, nee. Summon your pet. You got a Koopie card. We summon other. Nee, dat klopt niet wat ik zeg. Ik ga wel nog even gaan hakken. Kijken hoeveel damage ik hier doe. Dat valt vies tegen. Ik weet niet wat geworden is. Nou ja, ik kreeg... Oh, ik ben het emoten. Als ik map kreeg in de miljoen. Terwijl ik heb al een triljoen, dus ik moet even gaan upgraden. Maar ik ken zo efficiency, ik kan ze ook omhoog gooien. Ik ben me helemaal kapot te klikken hier. Ha, joh. Hoe staat die jongens erop? 88,3 biljoen. Nee, ik meen van de strength. De vijfde. Strength. Ja, welk level? 46,5 miljoen. Oh, maar heb ze dan wel bij de laatste gekeken? Ja, 5. Ja. Ik heb daar nu 114 miljoen. Nice. Ik heb level 137. Level. Oh, ik heb 134. Oeh, dan zit ze close. Ik weet niet waar je het hebt, maar ik vind het wel leuk. Dat is het hele titel. Keer 1, ja. Het verbaast me eigenlijk best als je dat leuk vindt, eigenlijk. Kijk daar, boem. Ik ga ook weer eens mappen, kijken wat ik nu... Oh, dat is al red water. Maar, wat vliegen dat is het gewoon... Nou ja, we moeten dadelijk een pet summonen. En ik neem aan dat dat ook weer geld gaat kosten. Net zoals toen net. Waar is dat tekentje van de quest? Ah, daar. Ook even zelf kiezen. And the mystic summon, use a Koopie card of the pet you want. Wat is dit? Maar we hebben geen elemental shard. Poseidon, Hades, Zeus, Hercules. Wat moet je nu doen? Ik wil dan Poseidon, denk ik. Ja, maar ik kan niks kiezen. Nou, er staat Paul, misschien met verdorpen. Nee. Ja, nee. Please select a card. Ik wil gaan met Oh, Graas. Ik wil Hades. Geen- Nee, ik ken ze alleen de eerste doen. Oh, kijk. Ja, Dan? Oh, dan was op Polder.
Wat heb ik? Wat heb ik? Bioweapon. Beter. Ja, maar dat heb ik dan voor een beest gekregen, want dat zie ik nu niet. Vuil. Daar kan ik niet tegen, hè? Nee, snap ik. Ik ben weg. Waar is mijn beest? Bioweapon. Ja, dat gaat ook wel geld kosten. Dus ik ga wel wat dat ding rammen. Wat is dat ding? Chains of Hades heb ik. Change of Hades? Fight the boss. Ah, kijk. Ik ga eerst mappen, want anders kreeg je wel niks kopen natuurlijk. Wauw. Natuurlijk. Hoeveel kost het dan? Weet ik veel. Ik heb het kunnen kopen en ik heb middelen leeg. Ja, oké, dat is wel. Maar misschien kreeg je het coolers. Ja, het zal wel weer. Het zal wel. Nou, het zal wel. Upgrade weapon, hey. Hoppa, hoppa, hoppa. Wat heb je dan? Upgrade. Maar voor veren staan we mee. Kom gewoon een boss fight. Ja, maar waar is mijn wapen dan? Want ik heb hem niet in de hang. Weet ik gewoon niet. Zal wel. We hebben wel de pet achter ons aan. Dat is wel leuk. Hoe kom je nu dan? Zwemmen! There. Fight. Ready. Je wilt ook meteen op fight doen, ja. Nee. Hey, we kennen wel samen, dat is wat joh. Ik heb geen idee, maar ask for help. Ja? Klik. Wat verdomme. Ja, we zitten samen in de lobby. Dat kost je rechts in. Wat is... Ik ben geen idee. Ha! Jammer joh! Dood. Nou, dat ging wel aardig gemakkelijk. Vind ik maar een bijzonder spelletje dit. Ik vind het heel bijzonder. Nu. Entering Atlantis. Dat klinkt wel leuk. Ik heb vleugeltjes. Doe op. Ik heb ook vliegen dan. Nee. Het is weer een anticlimax hè. Level up your pet. Alweer. Maar wie doet dit dan? Slip je pet. Ooggebied upgraden. Oh. Was ook 10 andere shizzle-ups geupgrade. Oh ja. En waarom krijg je... Oh, ik heb niet genoeg van die. Oké. Level up heb ik gedaan. Ja. Oké. Get. Level up your weapon. Vooruit. Ik moet unlock Pandora's box. Ja, maar... Oh even. Die weapon. Wie doet dat een upgraden? Ja, ik denk bij hetzelfde menu gewoon. Nee. Ja, daar heb je spats en dan heb je nog een. Dat is dan even. Stats. Upgrade. Nee, de eerste, hoe is het eerst ook deze? Ja, ja. Unlock Pandora's box. Nou, dat moet hij. Oh, we moeten nog meer naar beneden. Hey. Oh. Crystal increases strength to extract crystal forms. Ja, wat is dit voor je zeik? 4. Ja, heb ik. 4 miljoen. Oh. Maar hoe is je dat 5? Oh, Oh. zeg dat dan. Die heb ik toch niet? Wie krijgt dat zin hoeveel ik heb? Ik heb maar 1,31. Ja, daar. Moet ik even hakken.
Ik heb hem geactiveerd. Nee, ik niet. Kom gezellig met de middag. Oh, ik ben zo klaar, hè. Ja, maar ja. Wil dat gebeuren? Oh, we moeten Poseidon defeaten dadelijk. Nou, dat is geen probleem. Dat dan maar goed, kijk. Dat hoe ik godverdomme, dat is meer, joh. Ik denk ja dat het een vis is, maar goed. Ja, nee, ik heb wel een vis, hè. Zo. Wat? Heet het. Ik ga mijn pad af upgraden. Alle Als petten we- dezelfde... En ik gewoon even secret rijden. Alle petten dezelfde kant uit, alle neuzen in... Oh, ik kan hem niet upgraden, omdat ik heb niet 8 van die blauwe dingen. Daar heb je er maar 4 van. Hoezo? Ja, Erik, doe rustig. Ik ben mijn secret aan het rijden. Ja, maar ik ben het gewoon aan het lezen. Erik, doe rustig. Ik krijg hele slechte vibes van jou. Erik, ik trek voor jou de tafel met de 5 poten. Oeh, ik heb nog het gezien. Nee, we hebben het tegengehad. Je hebt geen rust in je leven, Erik. Je moet rustig doen. Je moet er Nee, gewoon dat klopt wel een afgaan. beetje. Je Oh, ik moet heb te nog veel aan zonder dek. te weinig. Het stopt niet bij FIFA, is dat ook al gezien? Nee, Erik, het stopt nooit. Ik heb nu tot en meteen geupgrade. Ik ben echt benieuwd als ik nu een map geef, hoeveel ik dan krijg. Je zit in de eeuwige maalstroom van het leven, Erik. Doe rustig, anders kan ik niet aan je werken. Wat van? Daar, 263 biljoen met iedere map. Weet ze daarvan? Ik moet Poseidon defeaten. Ik weet niet wat Stoelgrond is, maar... Ja, ik wil mijn pad upgraden, maar dat kost niet. En toen wil ik mijn wapen upgraden. Ja, nou iets van nodig, kom. Attacke! Zeker. Tja, Ja. Ben ik hier doorheen? Nee. Dat is wel hier. Hallo. Ja, Zij dan kan moet me- ik 10 miljoen hebben. Godverdomme. Pleur. zo opgelost. Ja, dat weet ik ja. Ja, het is toch een dikke deel, anders hij is het van me gekregen. Nee, ik loop wel gewoon even vriendjes, joh. Want ik heb 7,80 triljoen, dus ja, ik kan het best missen. Ja, doe wel. Ik zit op de helft. Ik heb maar joh, nog mijn dingen in elkaar houden niet. Ja, ik wil kijken wie veel idee. Oeh, critical hits en zo kun je ook kopen. Ja, ja. Hier, multistrike, hoppatee, hoppatee. Multi-strike. Oh, wacht, zal ik eens even upgraden of zo. Ik heb nou... Ja, dat zei ik net ook wel, maar goed. Ja, weet ik loes net zo keer. Niet zo goed, dat niet. Nu ben ik wel bijna blut. Ik heb nog maar 1 triljoen. Mevrouw op de bank. Hoezo op de bank? Ik ben al aan het vechten. Doe je? Op de bank is natuurlijk Daniel, grapje. Ja, de bank is net mijn dingen hier kapot houden. Ja, daar was het net niet bezig. En trouwens, kies beter restart met die Hipster 5. Ik heb het al. Ik heb... Ja, kom maar. Hoe is dat boss? Wat wil ze nu? Wat dacht ze? Previous boss, come back later. Dan is dit niet Poseidon. Moet toch We wel. weten wat er wel is dan. Ik heb eigenlijk wel geen idee. Nee, joh. Hier is toch nergens meer een boss. Is dit niet Poseidon?
zou kunnen. Oh, misschien naar het water. Bussen. Denk ik. Waarom kan ik dicht niet zien op de map? Oh, wat is dit vreselijk. Waar ben jij? Ik ben ik. En jij. Nee. Niet wij bessen, wo bessen. I. Waar is hier? Pet store. Wat kreeg je nu? Ik snap het niet. Bussen. Ja, dat is een beetje moeilijk uit te leggen als die bij mijn stoel zit. Oh, ik zie het niet. Ja. Oh, daar best. Ja, we moeten, ik denk dat we hier naartoe moeten. Oh. Denk ik, ja. Ah ja. Ik wou zeggen, ik heb ze nergens meer lang. Hier is dat met dat wapen. Hier, een stik. Ik kan ze hier nog doorheen. Oh ja. Oh ja. Oh, dat zou wel een scanning. Wat is dit? Olympia Secret Zone. Ocean Keeper, hebben we het er al gehad of niet? Nee. Oké, fijn. Misschien hebben we hem te vroeg in elkaar gemapt. Ja, weet ik veel. Kom hier. Over dit. Want hij hem net in elkaar gemapt, maar toen hij van de missie dan niet. Oh, maar hij is nu wel veel sterker. Of ja, meer half. Ja, ja. Oh, ik snap het. Haha, Barry. Barry. Kan dood! Ik wou net zeggen, je gaat doorvallen. De balk is opnieuw begoos. Ja, doei. Nou, leuk. Ik denk, we gaan te klikken wie niet die hoort. Nee. Ik ga terug naar Londen. Ik vind niks. Nee, ik ben er ook wel klaar met nu. Dat dacht ik. Show your appreciation. No. Nee, niks appreciëren. Maar wel omhoog gegangen, dat dan wel. Turn to lobby. Yeah. Ja, Weet je wat ook- wel, ja. Weet je wat ook een leuk spel is? Dan niet op Fortnite, maar dat Hunted, Wild Hunted.
Dat ze op deermers gaan jagen. Ja, dat hebben ze al een jaar geleden tegen me gezegd. Ja. Ja, Ja. en daar hebben we vervolgens niks met gedaan. Nee. Ik heb maar eens doorgestuurd wie er op Steam in de aanbieding was. Volgens mij heb ik hem zelfs gekocht. Volgens mij heb ik hem zelfs. Ik weet niet of het hem is. Ja, je rijdt het nooit eens niet weten natuurlijk. Want dan zag ze... dat is dus ook wie de kogel er doorheen is gegaan en zo. Het is best wel brutal. Dat vind ik zo leuk, hè. Nou, nee, maar ik vind het... nee, dat niet. Maar ik vind het... ik vind het gewoon cool. Niet voor dat beest. Maar wel, dat ze zo kan zijn... Maar wel dat het hartstikke... Het is een virtueel beest, dat vult dat niet. Nee, dat klopt. Het is bits en bytes, dat klopt. Maar het is wel cool dat ze zo boos hem geraakt hebt. En dat de kogel zo naar binnen gaat hè, en dan alles naar de kloot hullen. Dat is meer dat ze dan kan zien wat de doodsoorzaak is geweest. De kogel waarschijnlijk. Nee, maar of de kogel door het hart is gegaan of door de maag of whatever. Oh ja, best dus een die hem dan eerst door de maag shut en dan nog even door spartelen. Nee, maar de speels met heel dik Fortnite en dan hebben ze ook heel dik min 1 gezien. Ja, maar nu hebben ze alle tijd en... Nu hebben ze alle tijd, ja, alsof een hart blijft staan en zich het shit bent. Nou, één voordeel hebben ze en echt shut niet terug. Nee, maar de vlug wel. Oh? Huh? Ja? Ja, dat is een vrij realistisch spel hoor. Milan Knol heeft al eens gedaan op de livestream. Herten kunnen niet vliegen. Ik ben blij dat ze dat even deze verifyen. Dat zei ze net wel. Nee, vluchten, niet vliegen. Oh! Ja, dat maakt veel meer sens, joh. Het is al gevallen, dacht ze. Nou, Jacques, gaan we nog het doen of gaan we niks meer doen? Ja, weet je niet, ik ben aan het zoeken, maar... Nee, ik vind ook niks meer leuk. Ik ga er in ieder geval mee stoppen. Het is niet in live, hè, dus als je door wilt gaan, mag je lekker doorgaan. Maar voor mij kijk. Ik snap het niet. Ik vind dat zo grappig, die ding altijd. Hè. Dan stel ze zo een vraag. En dan gaan minuten dan. Nee, we gaan dit doen. Of nee, we gaan ophouden. Of nee, ik stop. Of... Ja. Het is koud hier. Ja, dat krijg je ervan. Ja, snap ik. Maar, lieve kijkers, ik kan gewoon mijn Jacques weer. Wat er ook geen doen. Het zal wel Spider-Man werden, wat dan eigenlijk Miles Morales is. Maar ik krijg niet meer een verstandje van Google. Maar, door wat je leuk vindt, ik ben in ieder geval weg. Jacques, ik ben genoeg. Slap lekker, Luc. De groente. De groente. Oh. Dive into Ultimate Summer Team Gun Game Experience. Fight your way through. Blah blah blah. One-shot weapons on a... Nee, dankjewel. Nee, ik zie ook totaal geen leuke minigame meer. Ik denk dat dit het wordt vanavond. Laat vooral weten of je het leuk vond door een like achter te laten of door te abonneren. Doe op de notification zodat je weet wanneer de volgende live is, want soms start ik ook gewoon een live zonger dat ik het eerst een week van tevoren of zo aankondig. En dan zien we ons de volgende keer weer. Laters.